Afgelopen week stond Nijmegen in het teken van de herdenking aan het bombardement dat precies 80 jaar geleden was. Vandaag vond er nog een kleinschalige herdenking plaats op de begraafplaats langs de Graafseweg. Hier bevindt zich namelijk een massagraf waar honderden slachtoffers van dit bombardement zijn begraven. Die begrafenis is vandaag ook precies 80 jaar geleden. Honderden slachtoffers van het bombardement van 22 februari 1944 werden op 26 februari 1944 begraven in een massagraf op begraafplaats Graafseweg. Dit jaar is het bombardement precies 80 jaar geleden. Vandaag is 80 jaar geleden dat al die honderden slachtoffers op deze begraafplaats in de Graafseweg begraven werden. Er waren vier grote massagraven naast elkaar waar honderden mensen in begraven waren. En er was één onbekend oorlogsslachtoffer die in een vereniging een soort afscheidsdienst, een soort requiem bijeenkomst heeft gehad. En toen zijn ze in één lange stoet van duizenden mensen zijn ze van de vereniging over het Kerstekarelplein naar de Graafseweg, naar de begraafplaats getrokken. Het is zo belangrijk omdat al die mensen die omgekomen zijn, die moeten herdacht blijven. Er leven altijd nog nabestaanden, familie, buren, klasgenoten. En daarom is het ook zo mooi dat elk jaar met herdenking de opkomst groter wordt. Nou, ik was 3 weken oud toen het bombardement was. Maar ik ben wel op 2 manieren aan het bombardement ontsnapt. A, had ik in het huis van dokter Peljak om kunnen komen. Omdat mijn moeder op 22 februari naar dokter Peljak had willen gaan. Gelukkig werd ze overtuigd om op 21 februari te gaan. Maar dokter Peljak is 22 februari gebombardeerd. En op 22 februari zat ik bij mijn groot... of lag al in de kinderwagen, want we zouden naar huis lopen, lag ik in de kinderwagen in de Ziekenstraat 7 en 9. Een huis dat ook gebombardeerd is, maar op het moment dat de bom aan de achterkant vielen, trok mijn moeder net in een impuls de kinderwagen naar de voorkant van het huis. Kijk, de vorige herdenkingen zijn allemaal over de gebeurtenissen geweest, hè? Ook prachtig en enorme opkomsten gehad. Maar dit is vandaag echt de afsluiting van de begrafenis van de slachtoffers op 26 februari. Daarom is het mooi dat het op deze dag precies... de herdenking hier plaats kon vinden.